Jesus. Kaya boy, cool na. Nee, ik het hij. Een paar gevat man, toen los ik maar weer naar. Nee maar graag, wat boy, lekker man, een bokum, lekker dier. Hij vlijt. Ja, en ik zie dan, ja, ik weet niet verwacht gaan hij spinnen op je aan. Het is kijk, dat wil je bij je geven, bro. Kijk ook eens een run up, bro. Uit bij jou nu zo. Nee, ik zie. Hey, appel. Nee, appel. Achterna. Wat blij. Run up was toch dinges, man. Lang. Jadi kami sih guys, kami ketemu Ranap. Wat zei dan van deze? Karena ya, ini boy Lekker lekker. 12 needed guys, 12 needed. Hij wil, hij wil. Eh, alam mo yun. Pambinong biyan refre, ayun bahasin ko ng mga bubit. Nee, ik ga naar boe beten van net minute. Is het Dry. Ja. Break Van ik het verkijk voor waar die eerste en af. Yun. Masuk mo goed. Also, hilang ko bakit mo didikit. Hey, tadi. Ja, die oom moet naar huis. Muna iPhone na kom van hem. Ja. Wie is het, Damien?